De meeste deelnemers hebben de tocht al eens dien en weten dus wat hadden te wachten stiert. Dat maakt het ook wel een beetje erg spannend, want ja, er komt een moment dat je wil stoppen en dat je moet eten. En dan moet je even doorheen. Ja, deze afstand is het ultieme wat je kan halen met dit spelletje. En ja, daar ga je gewoon voor. Daar heb je in je bol zitten, dat wil je een keer doen. Als je ervoor traint, dan is het fysiek misschien nog niet eens zo zwaar. Het is gewoon heel lang peddelen. Maar op een gegeven moment, het is ook 's nachts. En het is mentaal zwaar om, je wil gaan slapen. En dat kan dan niet. Je mag onderweg uitstappen, je mag pauzes houden. Maar ja, dat doet natuurlijk de tijd niet goed als je vaak uitstapt. En daar gaan ze. De verwachting is dat ze van snits ontstaren in het juiste varen. Het wordt een hele uitputtingsslag. Wat heel erg helpt is een goede vaartechniek. Dus dan kost het weinig kracht. Ja, doorzettingsvermogen, gewoon uithoudingsvermogen. Of misschien mentaal gewoon willen doorzetten. De vluchtsten komen morgen om een uur strijden middies weer in Fransje rond. En alle kajakkers moeten van jonge jongens binnenwezen.